51-jarige man rijdt in op terras in Renesse en dreigt met steekwapen. En verder in deze Zeeland nu. Kleine plastic korreltjes zelfs in menselijk lichaam gevonden. En spring niet van de rolbrug in de Tolse haven. Goedenavond. Burgemeester Jack van der Hoek noemt het incident van afgelopen nacht in Renesse een bizar voorval. Een 51-jarige man uit Hellevoetsluis wordt verdacht van poging tot doodslag, omdat hij gisteravond 2 keer op een terras aan Hoge Zoom is ingereden. Daarbij raakte een vrouw lichtgewond. De horecaondernemers en het personeel zijn flink geschrokken en willen daarom ook niet voor de camera reageren. Volgens de eigenaar van dit café ging de man door het lint omdat hij met zijn glas alcohol niet de straat op mocht. De man, die vroeger als beveiliger in Renesse heeft gewerkt, stapte kort daarna in de auto en reed 2 keer in op het terras. Volgens een horecaondernemer kwam hij later nog terug met messen. Toen hadden de horecazaken in de buurt alle mensen al naar binnen gehaald en de deur op slot gedaan. De politie kon de man later een eindje verderop aanhouden, maar hij was bij zijn aanhouding zo dreigend dat de politie pepperspray en een stroomstootwapen heeft moeten gebruiken. De burgemeester zegt dat het incident overal had kunnen gebeuren en betreurt het dat het in Renesse heeft plaatsgevonden. Juist nu het de afgelopen jaren weer een veilige en gezellige familiebadplaats is geworden. Het agressieve gedrag van een enkeling zal daar geen verandering in brengen en we zullen stevig op blijven treden, laat de burgemeester in een schriftelijke reactie weten. De 51-jarige man zit vast en wordt verdacht van poging tot doodslag. De politie roept getuigen en mensen die beelden hebben op zich te melden. Getuigen van het incident is slachtofferhulp aangeboden. Zeeland moet meer doen om vervuiling met nurdels tegen te gaan. De Westerschelde zit vol met deze kleine plastic bolletjes die afkomstig zijn van petrochemische industrie. Die bolletjes slijten, komen dan in de voedselketen terecht en uiteindelijk is er daardoor zelfs bij mensen plastic in het bloed te vinden. En dat is zorgelijk, zegt de Plastic Soup Foundation, een stichting die zich inzet tegen plastic vervuiling. Je ziet dat het allemaal een beetje verschillende soorten zijn, dus het is niet zomaar één bron. Maar... En waar komen die nou vandaan? Vanuit de plasticindustrie, dat is zeker. Dit zijn nou plastic korrels of nurdels worden ze ook wel genoemd. Of pellets en hier maak je eigenlijk plastic van. En ja, die worden met miljarden per dag gemaakt en dat lekt uit die keten. En dan, je ziet ze hier ook in de Westerschelde liggen, ze spoelen hier aan. Dat er zoveel van die plastic bolletjes in de Westerschelde drijven is helemaal niet nodig, zegt Tage Vos. Het lekt veel tijdens de productie en het vervoer. Dus je moet bedenken, vrachtwagens gaan onder hoge toren staan waar dat opgeslagen wordt, al deze korreltjes. Dan worden ze erin gestort en dan spet dat eigenlijk alle kanten op. En dan ligt het op de vrachtwagen, die vrachtwagen gaat rijden. En dan verliest het zijn korrels. Maar dat lijkt me toch relatief makkelijk te voorkomen? Het is ook relatief makkelijk te voorkomen, alleen het heeft nog veel te weinig aandacht. En het is op te lossen door netter te werken, vrachtwagens die het terrein verlaten, te zorgen dat die korrels eraf zijn. Dus met afblaasinstallaties, borstelen en vegen voorkom je heel veel. Dat zou minimaal moeten gebeuren in onze ogen. Die nurdels komen vooral uit Antwerpen, maar komen ook bij bedrijven als Dow en Katoen Natie in Terneuzen vandaan. Een relatief onbekende vervuiling waar de provincie volgens de SGP en GroenLinks nog onvoldoende zicht op heeft. De provincie maakt het beleid voor een veilig en schoon Zeeland. Kortom, wij zijn als volksvertegenwoordiging verantwoordelijk voor een goede leefomgeving. En wij moeten proberen om die plastic korrels gewoon te houden waar ze horen. Namelijk in die vrachtwagen, in die fabriek. En niet in de sloten, in de bermen of in de Westerschelde. Het probleem is dat het nu niet in vergunningen staat. Dus bedrijven die hiermee werken, die doen op zich denk ik wel het nodige om het tegen te gaan. Alleen niet genoeg, want anders komen ze hier in de berm en in de sloot niet tegen. Als het aan de SGP en GroenLinks ligt, worden er in de nieuwe provinciale omgevingsverordening strengere regels opgenomen. Dow en Katoen Natie laten in een reactie weten dat zij al maatregelen hebben genomen om het weglekken van nurdels te voorkomen. Zo staat er een afblaasinstallatie die vrachtwagens schoon moet blazen voordat zij het industrieterrein in Hoek verlaten.
Is een filter geïnstalleerd dat korrels op moet vangen die richting de Westerschelde drijven en rijden er regelmatig stofzuigerauto's rond om toch gelekte nurdels uit de bermen op te zuigen. Ondanks die maatregelen komen er toch nog nurdels terecht in de natuur. De Plastic Soup Foundation roept daarom op tot een totaalverbod op het weglekken van plastic. En ook in Den Haag is men het erover eens dat er strengere regels moeten komen. De Tweede Kamer nam net voor het reces nog een motie aan die de regering oproept om snel harde afspraken te maken met Vlaanderen om verdere vervuiling van de Westerschelde te voorkomen. De Tolse burgemeester Marleen Seibers roept op niet meer van de rolbrug in de Tolse haven te springen. De oproep komt na een bijna botsing tussen zwemmers en een waterscooter, wat op een filmpje is vastgelegd. Te zien is dat jongeren vanaf de brug in het water springen, waarna er onverwacht een waterscooter voorbij komt. Volgens de burgemeester mag je daar niet zwemmen, maar ging de waterscooter trouwens veel te hard, omdat je daar maar 5 km/h mag. De burgemeester raadt jongeren aan te zwemmen bij de Oesterdam of in zwembad De Spetter. Van New York tot Londen en nu gewoon in zijn eigen geboorteplaats Middelburg. Arnoud Visser is glaskunstenaar en presenteert de komende maanden zijn Zeeuwse knoop in Galerie T. Met name 's avonds ben ik hier voorbij gekomen en dan zie je de etalages uitgelicht. Geweldig, heel erg leuk om te zien. Per toeval kwam de kunstenaar uit op de Zeeuwse knoop omdat hij eerst een ander kunstwerk van een bol van glas had gemaakt. En dat bracht hem op ideeën. Sommige mensen die waren een beetje verbaasd omdat ze dat een beetje een ouderwets ding vinden. Maar ik vind het eigenlijk een fantastisch mooi ontwerp. He, die bollingen, die verschillende lenzen die erin zitten. Als je dat in glas werkt, is dat eigenlijk een heel interessant stuk glas wordt het. Ja, en de tentoonstelling in Galerie T in Middelburg is nog te zien tot november. Oestermessen zijn er in allerlei maten, vormen en soorten. En meestal zijn ze van roestvrij staal, soms ook van zilver. Maar de Vlissinger Alexander Bol maakt als enige ter wereld oestermessen van titanium. Heel moeilijk om te bewerken en ook flink aan de prijs, maar wel 2 keer zo sterk als gewoon staal. Bol verkoopt zijn messen inmiddels over de hele wereld. Dit is het oestermes dat de meeste mensen wel kennen. Maar dit is het titanium oestermes en dat kun je helemaal recyclen. Al sinds 2014 ontwerpt en maakt Bol oestermessen. En dat is geen toeval. We hadden thuis een oesterkwekerij. Mijn vader was oesterkweker. En op een zondag lang geleden brak hij een keer zijn oestermes af. En toen ben ik dus begonnen met het ontwerpen en maken van mijn eigen lijn oestermessen. En uiteindelijk is er een titanium oestermes bijgekomen. Het materiaal is stevig en kan niet roesten. Ideaal, dacht Bol. Maar het is niet goedkoop. Het is niet zozeer zeldzaam, maar het is gewoon heel duur om te maken in de juiste vorm. Er zijn maar heel weinig fabrieken die dat kunnen. En het is geen goud waard, maar het is wel echt duur. Dit is het blok titanium dat we inkopen, dus dit is heel zwaar. En dit is waar we uiteindelijk mee eindigen, het complete afgemaakte oestermes. Zo'n mes kost toch al zo'n €475 en dat maakt het een echt luxe product. Het is meer een horloge. Het is niet voor iedereen, maar het is wel heel mooi als je ervan houdt. In Amerika doen ze dat zeker. Daar is de oestermarkt nog een stuk groter dan hier. Met oesterbars kan je ze op veel meer verschillende plekken krijgen. Veel meer verschillende recepten dan dat wij kennen. Dus het is daar ook gewoon heel populair en het is er op het moment ook een trend, zeg maar. Nu heeft Bol nog een andere baan, maar zijn ambitie is om volledig zijn brood te kunnen verdienen met het maken van oestermessen. En dat moet kunnen. Er worden wereldwijd zoveel oesters gegeten, zoveel miljarden oesters per jaar. Dus die markt die is waanzinnig groot. Desondanks blijft hij wel reëel. Ik denk niet dat wegwerpartikel dat je al heel snel krijgt bij een mandje oesters, dat 1 op 1 vervangen kan worden met mijn mes. Want mijn mes is veel duurder, dus eet jij 1 keer in de zoveel tijd oesters, ja, dan kan je misschien best goed uit de voeten met zo'n heel goedkoop mes. Maar het zou heel mooi zijn als er meer mensen in Zeeland een Zeeuwse oester combineren met een Zeeuwse oestermes. Opnieuw een tropische dag in Zeeland, 27 tot 30 graden. En dan waren er ook wat wolkenvelden voor een beetje verkoeling. Morgen wordt het nog ietsje warmer, maar er lijken toch een paar buien aan te komen. Misschien ook een klap onweer. En tot zover deze Zeeland nu. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.